Bombini awe na Hyatt Place. Mijn naam is Michelle Steenvoorde Leclay, ik ben de voorzitter di Plan di Mayor. Com vosso permiso, me também passa para holandês, para nós tem aqui na nos gastos na cuta bem de Holanda, para não também por eu revolver-nos. Bom dia. Depois de trabalhar desde 2018 no projeto Plan di Mayor. Sorry, ik heb net gezegd dat we in Nederlands gaan spreken. We hebben aan dit project sinds 2018 gewerkt. En eerst even langzamerhand de draagvlak zoeken. En daarna de startnotitie indienen. En nu is de wet eigenlijk al klaar om in het parlement te komen en verdedigd te worden. Want het is al geweest naar de Raad van Advies en terug. De vragen van de oppositie zijn al beantwoord. Alleen wij willen op Aruba de zorgtraject heel goed inrichten voordat dat gebeurt. En wij willen ook goede metingen hebben, voormeting en nameting. Vandaar dat we dit project heel goed hebben bedacht en samen met de professionals hebben wij dus bedacht hoe wij dat zouden willen. Wij willen eigenlijk voor ouders die gaan scheiden een hulp bieden aan de voorkant. Het bestaat nog niet op Aruba, dus triage aan de voorkant en doorverwijzing naar passend hulp, zowel voor de ouders als de kinderen. En hiervoor moeten we bedanken de minister van Justitie en Veiligheid in Nederland. En ik moet even spreken voor haar naam, mevrouw Dylan Jelzigos Sirius. Zij heeft dus mogelijk gemaakt dat wij zo ver konden komen, omdat wij subsidie hebben gekregen om 12 personen, professionals in het kind- en jeugdbeschermingsketen een opleiding te geven aan familiemediation. En ook hebben wij de kies kunnen betalen en die hier 44 professionals in het onderwijs als kiescoach komen trainen en ook kiesmediators komen trainen. En ook daaraan gesloten een digitaal scheidingsloket en ook de onderzoeken. We hebben dokter Inge van der Valk met ons. We zijn heel trots om haar hier te hebben. Zij is expert in scheiden en problemen van jongeren. Heeft veel onderzoeken gedaan voor de WODC. Ik laat haar zichzelf introduceren straks. En zij samen met Luc Alofs, waar we ook heel trots op zijn, gaan dan de onderzoeken doen voor ons. Eerst een jeugdpanel en daarna de onderzoeken van de zorgtrajecten. Werkt het of werkt het niet? Wat moeten we aanpassen? En zo gaan we dus te werk. Ik ga eventjes Nelly introduceren. Nelly is de ontwikkelaar van KIES. En dan gaat ze even kort vertellen wat ze komen doen en wat KIES is. Bom dia. Mijn naam is Nelly Snels. Ik ben ontwikkelaar van KIES en KIES staat voor Kinderen in een Scheiding. Het is laagdrempelige hulp voor kinderen als hun ouders gaan scheiden, zowel als ouders bij een mediator komen om te gaan scheiden, op school als in jeugdhulpverlening. En in Nederland bestaat dit 20 jaar. In Nederland is deze hulp in alle provincies van Nederland beschikbaar. En vanuit 20 jaar ervaring willen we heel graag de ervaring die wij hebben opgedaan in Nederland delen met Aruba. Om te kijken hoe we van elkaar kunnen leren en met elkaar kunnen afstemmen om te kijken hoe we KIES hier in Nederland ook kunnen implementeren. En met heel veel plezier gaan we deze week 64 professionals trainen om landbreed. En daar is Aruba uniek in om de zorgstructuur bij scheiding al aan het begin van scheiding te gaan waarborgen. En nou ja, chapeau Aruba zou ik zeggen. Dankjewel. Oké, nu ga ik het woord geven aan dokter Inge van der Valk. Zij gaat dan even uitleggen wat haar achtergrond is en ook wat ze precies voor ons gaat doen. In het kort. Ik zal kort zijn. Goedemorgen.
Als ouders uit elkaar gaan, of ze nou formeel getrouwd waren of samenwonen, dus ze gaan scheiden, dan brengt dat eigenlijk een risico op problemen bij kinderen met zich mee, van alle leeftijden. En dat geldt eigenlijk wereldwijd. Wat je in Nederland ziet, is dat er al best veel zorg en ondersteuning is voor zowel kinderen als ouders. En op Aruba blijft dat nog een beetje achter. En hetzelfde geldt voor de wetgeving die in 2009 in Nederland al is gewijzigd. Voortgezet ouderschap na scheiding, inclusief dan een verplicht ouderschapsplan. Het is heel mooi dat dit nu op Aruba ook wordt ingevoerd. Met de wijsheid, zeg maar, die is opgedaan in zeg maar, onderzoek in Nederland. Want Michelle Laclé die heeft heel goed gekeken van wat is daar nou in Nederland gebeurd. Wat we onder andere zagen is dat die wetgeving niet zozeer zorgde voor meteen verbetering van de situatie. Het was integendeel, sommige gezinnen verslechterden eigenlijk. En dat kwam omdat er rondom die veranderde wetgeving eigenlijk geen zorg of ondersteuning was voor kinderen en ouders. En dat wil zij beter doen op Aruba. En het is heel mooi dat wij daar met z'n allen aan mee mogen werken. Dus samen met Luc Alofs gaan wij onderzoek doen bij jongeren op scholen naar hun functioneren en gezinsrelaties. En dat doen we dan voor de invoering van de nieuwe wet en ook daarna om te kijken naar mogelijke verschillen. En daarnaast willen we ook kijken naar de effectiviteit van het zorgstelsel. Dus dat plan di Major, of dat inderdaad de positieve gevolgen met zich meebrengt die beoogd worden. En Michelle die vroeg ook of ik mezelf nog even wilde introduceren, dat vergeet ik. Maar ik werk bij de Universiteit van Utrecht en ik doe onderzoek naar kinderen en scheiding. En onder andere heb ik in Nederland onderzoek gedaan naar de wetswijziging destijds en het verplichte ouderschapsplan. En ook naar KIES. Dus vandaar dat het hier eigenlijk allemaal heel mooi samenkomt. Dus ik ben benieuwd. Ja. Nou, dankjewel. Die GESHET nos acaba de certificar de 3 professionals como family mediators e nos opleider Barbara Abdul Karim, mida bailaga Barbara papia untiki mas kiko da family mediation, que com eta diferenciar de normale mediation. Bom dia, dankie Michelle. Maar commissaris, ja, ik moet in het Nederlands, sorry. We zijn begonnen met eigenlijk basisvaardigheden mediation. In Nederland heb ik een mediation- en scheidingspraktijk, dus ik kom heel veel mensen tegen die gaan scheiden en ook kinderen. We zijn hier begonnen met de basisvaardigheden voor mediation. Aan 12 professionals, uiteindelijk zijn het er 13 geworden die dus basisvaardigheden hebben aangeleerd en uiteindelijk familiemediation ook hebben gedaan. Familiemediation gaat over het algemeen over het herstel van communicatie. Bij conflicten zie je vaak dat communicatie een probleem is. En om opnieuw met elkaar om tafel te gaan zitten om bijvoorbeeld een ouderschapsplan te maken of om een relatie weer te herstellen, moet je weer in contact komen met elkaar. En dat doe je onder andere bij familiemediation. 12 professionals hebben dat aangeleerd gekregen en gaan nu verder in het traject met KIES om ouders en kinderen te helpen. Dankjewel Barbara. Ik geef nu het woord aan Bert. Bert werkt bij het Orthopedagogisch Centrum en is ook mijn rechterhand in de commissie Plan di Major. Onze commissie bestaat uit 10 leden uit verschillende professionele ketens, zeg maar. We hebben iemand uit directie onderwijs, directie sociale zaken, iemand uit gerecht in eerste aanleg, iemand uit de Universiteit van Aruba, iemand uit familie en gezin, iemand uit Fundación contra Violencia Relacional, Mami Sostenemi, en iemand uit het ministerie. Bert, ik wil dat je een beetje uitlegt waarom is het zo belangrijk om aandacht te besteden aan de kinderen en de ouders die gaan scheiden. Goedemorgen, Bert Zwiller. Mijn naam is Bert Zwiller, tra Orthopedagogisch Centrum, meneer Michelle explica acaba.
Waarom is het van belang dat we een wet hebben en waarom is het van belang dat we mediation-opleidingen krijgen? Als je kijkt naar de cijfers, Aruba heeft hele grote aantallen, hoge percentages van scheidingen. Daar bedoelen we mee ouders die getrouwd zijn en uit elkaar gaan, maar ook geregistreerde ouders die uit elkaar gaan of in sommige gevallen ook weer samengestelde gezinnen die ook weer uit elkaar gaan. Dat betekent dat in ons onderwijs onze kinderen hebben vaak te maken met ouders die ergens anders wonen, vertrekkende ouders en nieuwe ouders die weer terugkomen. Dat is verwarrend voor onze kinderen, zeker als je bedenkt dat onze kinderen voortdurend wisselende volwassenen om zich heen hebben, zowel in het onderwijs als in de thuissituatie. Onze kinderen moeten daarmee leren omgaan, hebben problemen soms met hechting, hebben ook soms problemen van ik wil mijn vader zien, maar ik wil mijn moeder niet pijn doen, of ik wil oma zien, maar dat mag niet van mijn vader, want die hebben ruzie, etc. Onze kinderen hebben er last van en je kan een wetgeving hebben, je kan een mediation cursus hebben, maar de keten, en daar bedoelen we mee inderdaad zoals voogdijraad, gender education, etc. Die hebben daarmee te dealen, de scholen hebben daarmee te dealen. Die zien een grote problematiek binnen de scholen ten aanzien van kinderen met gedragsproblemen, omdat ze dubbele loyaliteit hebben naar ouders en opvoeders. En daarom is het van belang om daar aandacht aan te geven, maar ook begeleiding. Je kan aan mediation denken, je kan aan kiesprogramma's denken, je kan aan programma's binnen de scholen denken. Leraren en interne begeleiders, schoolmaatschappelijke werkers kunnen zich wat bewuster worden met hoe begeleid je kinderen hierin. Nogmaals, we zijn heel erg trots dat we de hele keten hebben van de hulpverlening in Aruba. Daar bedoelen we mee de preventieve hulpverlening tot aan de curatieve hulpverlening. Zelfs de internaten als orthopedagogisch centrum. Als ik gewoon een voorbeeld geef vanuit mijn eigen praktijk. Wij hebben eigenlijk van alle kinderen die in het OC wonen, is één kind heeft nog ouders die bij elkaar zijn. De rest hebben dus allemaal te maken met samengestelde gezinnen of ouders die vertrokken zijn. Dus daarmee geven we wel aan dat het heel erg nodig is dat we daar meer aandacht aan geven. Ja, dank je. En last but not least gaan we even Luc even vragen om het woord te doen. Aan Luc gaan we vragen om uit te leggen dat het niet iets is die kopieerd en geplakt wordt, maar er wordt ook bedacht aan hoe zit het met het cultuurverschillen. Ja. Cultuurverschillen, sorry. Ja, Cultuurverschillen en dus echt dat we het een Arubaans product gaan Ja. maken. Ja, dankjewel. Goedemorgen ook. Ja, als universiteit vinden wij dit enorm belangrijk. Hè? Wij zijn een universiteit die staat in de samenleving en die staat voor de samenleving. En dit zijn ontzettend uitdagende projecten, ook voor ons. Juist omdat het ouderschapsplan eigenlijk een hele ambitieus opgezet plan is. En inderdaad, zoals Michelle zegt, het wordt er wel een beetje geïmporteerd. We willen kijken van of je nou zo'n getransplanteerde wetgeving hier goed kunt laten landen. En daarvoor willen we eigenlijk waarborgen dat dat ook goed gebeurt. Nou, daar heeft Inge al het een en ander over gezegd. We gaan onderzoeken of het effect heeft. We gaan, dus het ouderschapsplan, of dat effect heeft op het welzijn en de ontwikkelingskansen van kinderen. En we gaan onderzoeken of we als overheid en alle instanties die zich bezighouden met dit hele project, of we ook goed samenwerken. Maar dat kan natuurlijk alleen maar als je eigenlijk dat product, als je dat goed gaat aanpassen aan de lokale situatie. En dat is eigenlijk de opdracht die we onszelf als universiteit hebben gesteld. Wij willen zorgen dat we dat product goed laten landen, maar we willen ook zorgen dat het onderzoek wat we samen doen goed laten landen. En dan kom je inderdaad uit op culturele verschillen. Wij hebben andere thematieken die onze samenleving kleuren dan de Nederlandse samenleving. Onze samenleving wordt nog te veel gekleurd door verborgen armoede. En soms heel slecht verborgen armoede of openlijke armoede. Onze samenleving heeft een heel ander dominerend type gezinssamenstelling. In Nederland is dat toch nog altijd, vader, moeder, kinderen. Dat is bij ons, misschien nog wel, komt dat heel veel voor, maar het is niet vreemd als het niet voorkomt.
En hoe moet je dan omgaan met die andere gezinssamenstellingen? We hebben andere situaties in onze samenleving met de religieuze, de godsdienstige verdeeldheid op het eiland, met andere taalsituatie. Nou, dat is ook meteen het leuke, dat we samen met Inge, en daar zeg ik meteen bij collega Judeska Briceño, dat we dus eigenlijk voortdurend bezig zijn om die vragenlijst, om die onderzoeksinstrumenten aan te passen aan onze situatie, zodat je niet allerlei onbedoelde vergissingen aan het begin van het onderzoek al maakt. Alles bij elkaar moet dit leiden tot iets wat we eigenlijk nog niet eerder benoemd hebben. Wat we willen is dat we beleid, praktijk en onderzoek voortdurend in wisselwerking met elkaar kunnen onderzoeken en kunnen monitoren. Blijkt dat het beleid niet goed in de praktijk gezet wordt, dan kunnen we daar aan knoppen draaien. Blijkt dat het resultaat achterblijft, dan kunnen we gaan zoeken van waar gaan we veranderingen plaatsen in het beleid of in de samenwerking van de ketens. Nou, dan is het natuurlijk fijn dat we een lokale universiteit hebben, maar wel nogmaals heel nadrukkelijk met een externe harde schijf. En dat ben jij. En we zijn allemaal zeer enthousiast over dit project. Dank je wel. Ok, por último me toca a invitar a gente a inscrever e a ter um card para o Congresso de Plano de Maior que toma lugar dia 22 de março. Caminha é profissional aqui lo vai em diep, que cultura nós temos planeado e que cultura também tem vídeos, também tem panel também over de ouderverstoting com outros profissionals acerca. Ja, nós invitamos o tour dia 22 de março, is dan ko alogra haya kaartje, we zorgen ons te uitverkocht. Então, nós invitamos a prensa também para vir presenciar o congresso dia 22 de março. Ele começa no bordo ainda até 5 da tarde. Então, Tele Aruba lo filmele. Dus, mas dankie Tele Aruba, que você também cover. E nós todos queremos que aqui não e você lo tende mais de nós. Den Simão aqui awe, o curso na de kista começa. Então, nós estamos entusiasmados para esse. Dankie. Tem pergunta? Bom dia, goedemorgen. Ja. Tocante el plan de mayor, vos no está hablando de preparación. ¿Cuánto tiempo te va a ir una preparación en el congreso? O congresso está tomando lugar dia 22 de março. Family mediation a tomar lugar acaba. Nós temos just 2 professionals al opgeleid, dus just 3 na bureau. Então, agora que nós também leid op kies, então nós queremos começar tiki zet op loket plan de maior na april de 2023. Então, junto com Inge e Luc, design, acaba de design e zorgtrajecten, para nós portem vragenlijsten klaar. Nós não começar tanto com nós não temos vragenlijsten, não? Dus compa ondervraag in majorna kulo haya maximaal 5 mediation sessions e é muito nan kulo bij volg e kies. Kies está after school program, é de maneira groep interventie, bobo pensa é de maneira groep talk, kringgesprek zeg maar, die jes mucha, anto eta toma lugar jesimang pa e mucha nang volg e kies. Anto bra e mucha nang ta maximal 10 mucha e nos lo monitor nang. Anto bra nos também train 44 kies coach cada grupo. Dus cada groep interventie met z'n 2 coach. Dus se você pensa que nós também leid op 44, e agora nós temos 22 grupos de kies. 22 grupos a 10 mucha, também 2 e 20 mucha. Nós por ajuda de ano. Segundo que me comprender, pues no está preparación da parte legal, ¿no? Tanto no está viva de una comunidad polifacética con diferentes nacionalidades, también tiene parte de extranjería, ¿con qué parte legal, en qué está consistía parte de aquí, qué insulto de qué será ahí? Ok, tá assim que agora aqui, ora gente vai divorciar, não está divorciado, então não tem nada pele para ajuda su juna, of não tem nada para fazer afspraken over die konen daarbij verdeel
responsabilidade na pakunang yunang, não tinha sei ainda na Aruba. Então, hobby viaja nos ta wak, ku etata nang te desaparecer de opvoeding die mucha. Of tem viaja na te contribuir, maneira te supposi contribuir, não somente financeiramente, pero ako e cuido e amor para mucha, etc. Então, research a demonstrar que mucha te sente o mês mais melhor, ora que tem ambos maior em sua vida. En mama e tata, a parte de essay e internationale verdragen van het kind te bieden, que moet het in derecho para ter turdos maior em sua vida. Dus agora a lei aqui te põe que prometo não vai divorciar ou prometo não vai separar, não tem que vai trazer o plano de maior. Então, tem o plano de maior, não te vai estipular a hora aí, com não te vai compartilhar a responsabilidade também com a gente. Bobo pensa, mané, onde eu te vai quedar, quem tá indo à escola, quem tá busque, qual vacância está na mama, qual vacância está na papa. Bobo pensa riba ergo geld of schoolgeld. Bobo pensa riba, ora hay pareja novo, com nós tá deal com esse, para com emocional. Bobo pensa riba quando está comunicar com outro dilante de emocional para nós não hasinando dolor. Bobo pensa riba tudo faceta não é bobo hinka den é ouderschapsplan. Lo que agora que nós estou aqui hopita, com maior com nota casar com outro, anto tata prome que lei agora cambiar, bodo agora com lei agora cambiar na 2021, tata com a duna é muito sua fam, não vanzelfsprekend in een gezamenlijk gezag. E jore e mama tabisa, não, minha que bobo a mim mas. Anteriore é tinha que um caminho da roupa largo para vai corte, para buscar seu direito, etc. para não por raia gezamenlijk gezag. Agora que sinds 2021 é muito não com nasce, com reconhecer na Yunnan, na etata tem gezamenlijk gezag. Ao den futuro, ora que também é plano de maior obrigatório, não tem nada de vai ter corte, para buscar uma maneira para pôr etata ou mama cumprir com sua responsabilidade, não. E acaba está estipulado em ouderschapsplan que não aduna executoriële waarde, que não pode chegar, bijvoorbeeld bij derwaarder. Então, bisa não, ok, tata não te cumpre com o que nossa palavra. Pero we quer é financiële aspect de gele, daarbij vermakelijk, daarbij kita é peso voor die korte, eta kita é peso voor die voogdijraad, pero nós eigenlijk não quer focussen op het financiële gedeelte, nós quer focussen op, nós quer para ambos maior da presente em muita subida. Não somente financeiramente, pero eco e cuido. Busca e eu escola, eta queda par de dias que tata, par de dias que mama, depende com não que regele, não? Eta queda na cada pareja com não também regele. É pota 50-50, é pota 70-30, 80-20, assim não. Essa aqui também queda de acordo estipular e para papel para sobrar. Exatamente, é acordo estipular e para papel que também está agora aí, sim. O sea, nos provisa que se quede de maneira compromisso se algo te llega a suceder en el futuro. Exatamente. Cumpre com a norma. Exatamente, é compromisso que eu que botar para sempre sua mama e sua tata, dentro do sentido de palavra. Ja? Tem mais? Aha, sim? Misschien kan je wat over het loketouderschapsplan vertellen. Ok, nós estamos pensando bem com loket plan de maior. O loket plan de maior lo vai situar na centro para jovem e família, na uma botintur e outros hulpverleners dan também de tienda para educação, fada, etc, etc. Então, e nana e hora é maior lo por acudir, passe em caso não mesmo não por chegar na ouderschapsplan, nós lo ajuda na chegar na esse.